Zouden we je mening mogen als weerdemer? Ja? Wat vind je ervan dat de Spar dicht gaat? En was je dat bekend? Nee, is mij niet bekend. Nee, Dat zou ik wel jammer vinden. Je betekenen? kunt lekker de inkopen bij de Spar. Ja, precies. Dat is heel vervelend, ja. Ja, dus jullie- Het nijs van de sluiting van het Talantspaar roept van de morgen een soort emoties op in Wurm. Het dorp verliest zijn enigste winkel. Francine van Amstel is al jarenlang vaste klant en wil alles op alles zetten om de Spar voor het dorp te behouden. Er wonen heel veel oude mensen hier. En die halen hier hun boodschappen. Het is een sociaal punt. Hè. Mensen ontmoeten elkaar hier en spreken de dagelijkse nieuwtjes met elkaar uit. En het is ook een soort trefpunt eigenlijk. In 2003 krijgt het land een soort publiciteit met de oername van buurtsupermerken. Het liep het een uitkomst. Cliënten van het land, mensen met een verstandelijke handicap, staan als winkelmaaiwerker midden in de maatschappij. En minder in de dorpswinkels worden redden van de ondergang. 18 letter doet blijken dat de formule net uitkent. Als de omzet voldoende zou zijn om de kosten te dekken, ja, dan zou het kunnen voortbestaan. En dan moeten we echt vaststellen dat het een aantal jaren al niet het geval is. In 2003 had het land het oornam. En op een gegeven moment, ja, zijn we natuurlijk net echt gespecialiseerd in winkels. En toen gingen ze wel winkels beheren, zeg maar zeggen. Ja, en altijd weer was wat dat wij vergaderingen hier. En ja, dat er toch wel geloofd en dat het best wel moeilijk weer. Voor het zien cliënten van het land en haar begeleiders wordt een oorplak zocht. De winkelmaaiwerkers die net onder het land vallen, maar op ziek naar oorwerk. En de inwoners van Wurm, die zullen naar jou het maken voor haar baatskippen. Maar een groot pad van de Wurmers, die dat nog alle dagen sowieso al. Ja, dat weet ik niet. Ik weet niet waarom dat is. Ik kan begrijpen dat je dat zegt. Hè? Dat misschien mensen al hun boodschappen 1 keer per week doen in een grote supermarkt in Leeuwarden. Maar goed, ik kan alleen maar vanuit mijn gevoel reageren. Hè? Dat ik het erg vind, dat die dicht gaat. De Sparholding is verrast door de sluiting van de 3 winkels en wil met het land om tafel om toch een oplossing te zoeken voor het dorpen. Al in de Oude Bekeep had nog een talentsupermerk. Die bloedt voor eerst iepen.